Op een afgelegen woonerf rust een betoverende plek. Hier staan de overblijfselen van een supergroot landgoed waar ooit een voorstaande familie haar thuis vond. Door de dikke lagen stof die de tijd heeft neergelegd ontvouwt zich een boeiende ontdekkingstocht door de geschiedenis. Er waren nog steeds sporen van de culturele connectie die deze plek ooit kenmerkte. Chinese spullen, prachtig versierd met fijn borduurwerk en kleurrijke patronen, tuigen van een fascinatie van het Verre Oosten. Terwijl de zonnestralen door de kieren in het dak naar binnen vielen, leken de verloren herinneringen van deze plek even weer tot leven te komen. Ook vonden we oude videobanden van Disney die bedelven waren van het stof. Ik ga jullie niet langer in de spanning houden. Let's go! Dus het is hier wel heel hard volgroeid, echt een super jungle geworden. Maar ja, de deur staat gewoon open. Wow, check dit man. Veranda kun je het niet echt noemen, maar een living of zo. Wow, check al die trouwfoto's en zo die hier staan, die kindjes. Zou dit bruidskindjes zijn? Ja toch? Je ziet ook echt van die, bijvoorbeeld die kast en zo. Dat is hier echt, hè. Dat is echt gek. Dit is best wel chill, hier is zo glas voor. Dus ze konden de open haard dicht doen. Misschien voor de veiligheid, omdat ze veel kindjes hadden of zo. Er fluisteren verhalen over deze plek, dat er mensen zijn die beweren entiteiten te hebben gezien. In de donkere hoeken van deze eenzame kamers zou al enkele keren een zwarte schim waargenomen zijn. Of deze beweringen daadwerkelijk waar zijn, laat ik momenteel liever in het midden. Ja, kattenpoten. Hier komen katten. Maar die keuken is eigenlijk nog best goed gewoon. Ik bedoel... Maat. Er is niks aan. Dit heb ik nog nooit gedaan. Nee, dat is zo gek. Oké. Die zijn nog gewoon goed, hè? Ah, dat is zo. Oeps. Iemand had een schuiltje nodig voor thuis. Ik zei net wel dat het de woonkamer was, maar ik denk eerder dat dit een woonkamer zou zijn. Dit is heel groot en ook echt die stijl van die meubels. Check dit man. Die tralietjes en zo. Zijn het boekenrekken denk ik. Het zijn heel speciale kasten gewoon. En dit is het ook. In Urbexland noemen ze deze plaats ook wel de Garfield Farm en dat is eigenlijk gewoon hiervoor. Check, al die Garfields. Dus ja, de mensen die hier wonen, of de kindjes, ja, heel veel Garfields. Groot open haard. Is die stoel in gothic stijl. Oh, echt met die vogels er ook op, of die arenden of wat is het. Dat zijn echt super nice stoelen. Echt zo, ja, weet je, van zo'n creepy kasteel of zo. Oh, zie je al die videocassettes hier nog? Dat is raar, maar ja, wie speelt zo? Oké. Ah, Star is Born. Ik zie ook gewoon al die Disney-films, die staan hier nog. Oh my god, dit brengt echt herinneringen terug. Vroeger toen ik klein was, man. Gewoon Pocahontas, maar Pocahontas staat er niet tussen. Gewoon als, nee, ik keek in Alice in Wonderland. Alice in Wonderland. Gewoon, ik keek Alice in Wonderland, ja.
Ja, check dit man. En die zitten er gewoon echt nog in, hè. Ja, dat bedoel ik. Raar, hè? Ik vind het raar. Echt raar, hè? Dat je nog staat, hè? Nou, het echt origineel Disney films. Oh, zie je die katjes? Nice. Wow. Ze hadden die denk ik ook kat. Oh, maar wacht eens. Die kat die is hier misschien nog, want op dat gasfornuis stonden kattenpoten. Dat kan. Ja, je ziet, die hadden katten hier. Terwijl we eerder al pootafdrukken van katten op de kookplaat hadden opgemerkt, werden we nu overspoeld met een overvloed aan kattengerelateerde spullen. Er bestaat een kans dat de kat die hier nog steeds rondwaalt van de vorige eigenaar is. Ja. Dus we zijn hier nu boven op de slaapkamer. En het is net alsof je echt een spookhuis binnenwandelt. Zie die stoelen, echt die gothic-stoelen. Dat bed. Dit is echt een hele vage locatie, want ik zit nu eigenlijk altijd te denken, ik zei eens over een grote royale familie, maar als je dit zo ziet, een verminkte pop. Dat is creepy hier, maar een zonnebank en zo. Maar ook die vloer is allemaal tapijt. Kijk, ik vind die best wel een vage locatie. En dan staan hier ook nog zo van die massagetoestellen. Zie je, daar ging je daarin staan. Maar die zijn van die hele oude. En als we dan deze slaapkamer uitwandelen, dan komen we hier een badkamer in, die daar verbonden is met de slaapkamer. In deze badkamer trok het bad direct onze aandacht. Om het bad groter te laten lijken, hadden ze er extra tegels rondom geplaatst. Onder onze voeten voelden we echter een zekere instabiliteit, wat erop zou kunnen wijzen dat hier ooit een houten vloer gelegen heeft, waar ze de betegeling gewoon overheen hebben gelegd. Onstabiel. Als je daarop staat. Ja, ik denk dat er hout onder die vloer zit of zoiets. Ja, die vloer, ik weet niet, is echt niet stabiel. Nee, het is een gevoel als je dat blijft. Heel deze locatie is een raar gevoel. Toch? Ja. En dit was een douche, maar ja. Wat is dit? Al die poppen. Oh, Lauren. Al die schilpen. Al dit. Wat is er allemaal, man? Dit elegante meubelstuk combineerde op slimme wijze een kaptafel en een wastafel in één. Hierop kon men zich klaarmaken om make-up aan te brengen. Aangezien er geen directe watervoorziening was, maakten ze mogelijk gebruik van het water afkomstig van de douche of de nabijgelegen wastafel met behulp van een hulpstuk dat momenteel ontbreekt. Eventueel kon men het bakje ook gebruiken om gewassen linnengoed in te leggen. Het lijkt erop dat de schelpen die hier nu in deze tafel liggen oorspronkelijk niet bedoeld waren om hier te liggen. Mogelijk is het decoratie die mensen hier later hebben ingegooid. Ga eens in de kelder kijken wat dat daar te zien valt. Die kelder die heeft er wel flink onder water gestaan. Het is gewoon een wijnkelder. Terug aangekomen op de gelijksvloer vonden we deze kleine akelige badkamer. De sfeer in deze badkamer was erg donker en het rook hier vrij muf. Hier liggen dus echt al superveel sleutels. Dus als we een deur niet open moesten krijgen, ja, dan weten we waar we moeten zijn. En dan
Hier, ik zou denken, misschien is het in scène gezet. Hier is zo nog wat Halloween spullen en zo. Het zou in scène gezet kunnen zijn natuurlijk. Of misschien was het niet echt zo. Nee, het is in scène gezet. Dat zie je. Ik ben even echt aan de layout van die thuis aan het denken. Maar net was in een woonkamer, dan heb je die keuken. Dan heb je een soort veranderd, maar wat we zien aan de slaapkamer. Er ligt wel een matras. Dus we hebben net heel de villa gecheckt en hier zijn nog bijgebouwtjes. We staan nu op het binnenplein en hier waren allemaal slaapkamertjes waar ik denk dat de kindjes in slaapten. Ik weet niet zeker, maar ik denk sliepen. Dit zijn die kamertjes die ik bedoelde. Maar ze zien hier al niet meer hetzelfde uit als toen ik hier was. Met die beelden hier. Dat was hier, dat was super duidelijk die stem hoorde. Ja, was dat hier? Dat was hier. Maar ik vind het echt vage locatie. Ik denk het wel, ja. Dit was ook een slaapkamertje. Het is ook zo'n rare vloer. Tapijt, ja. Dat is een puzzel, hè? Allemaal. Oh ja. In dat andere huis was dat ook zo. Komen we hier weer een slaapkamertje binnen. Oké, deze is wel de moeite. Maar dat is toch vaag, die hebben dan op het binnenplein zeg maar een rij huizen, of ja huizen niet, maar gewoon een stuk aangebouwd en dat zijn al deze slaapkamertjes. Je kan niet van de ene kamer naar de andere, je moet echt altijd via de binnenplein. Dan zou het een hele grote familie zijn die gewoon woont en dat de kleinkinderen bij de grootouders wonen. En, Of dat op B&B of hotel. ja, of Dat begin zoiets. ik nu wel te denken. Als ik al die aparte kamers, het is allemaal hetzelfde eideelt. Eigenlijk wel, ja. Het zou inderdaad een B&B geweest kunnen zijn, maar echt een hele oude van vroeger of zo. Terwijl we verder dwaalden door deze kleine slaapkamers, werd de nieuwsgierigheid naar de vorige bewoners intenser. Wat voor levens hadden ze hier? Welke geheimen liggen er verscholen achter deze gesloten deuren? Er was enorm veel detail aanwezig. Spraken ze nu Frans, Nederlands of misschien wel beide? De speciale thema's, de mooie glazen lusters, tafeltjes en stoelen die volledig doordrenkt waren van het vocht en daardoor witte schimmel afstoten. Zoveel geschiedenis staat hier gewoon te verkommeren. Dus die kastjes hier, die theeltjes, dat is echt zo typisch van vroeger echt. Hè? Vroeger hingen ze zo'n theels in de keuken. En die fasen en zo. Oh ja, hier zijn trouwens ook best veel. Dit is geen Chinees, dat lijkt meer Koreaans, maar hier zouden ook schijnbaar veel dingen van China zijn en zo in deze locatie. Dus best wel eens benieuwd. Even op het zoldertje gaan kijken. Oké, we zijn hier nu op die zolderruimtes. De video skipt van de ene plaats naar de andere, maar dat is gewoon dat hier zoveel te zien is. Wat is dit? Allemaal van kerstmis en zo. Pasen. Allemaal thema, ja. En dat, wat is dat? Oh, de kerstman. Dat is gek, man. Maar die zit hier gewoon, die is chillen op de stoel of wat? Allemaal in scène gezet, maar het is best eng om te zien, gewoon. Terwijl we de kerstman op deze stoel zagen zitten,
begonnen we te vermoeden dat het mogelijk in scène gezet was. Nu restte er slechts 1 ruimte op deze locatie die we absoluut nog wilden verkennen. De stal met prachtige Chinese muurschilderingen. En hier is een hele Chinese ruimte met zo'n koets, zeg maar. Maar het ding met die koets is, je zou denken voor paarden, maar heel lang geleden. Er waren mensen dat die koets voortrokken. Hè? Dat is echt brut eigenlijk als je erover nadenkt. Onze intuïtie vertelde ons dat deze koets wellicht niet bedoeld was voor paarden, maar eerder voor mensen. Fijn dat jullie weer gekeken hebben naar deze video. Vonden jullie deze video nou leuk? Doe dan zeker dat blauwe duimpje omhoog. Abonneer op het kanaal als je dat nog niet gedaan hebt. En tot de volgende keer. De diehards beklimmen deze ladder, hè?